Die beginnen al meteen te laat. Snel even de tijd nog uit. We maken zo de buurtvriend voor de laat begoosj en uitkozen. Als je op het podium staat en er zit klaar om te spelen en je begint, dan gooi je daar op de knop en dan heb je 15 minuten de tijd om alles te laten horen wat je eigenlijk hebt. Dames en heren, mooi voor een applaus. Hoe heet de koers, de laat begoosj! Als ze daar beginnen, dan mag je even op play duwen, dan gaat de timer lopen. En als ze merken dat we niet redden, dat het liedje er niet anders is, doe gewoon even zo ermee. Dan zet hem even op pauze, we kunnen dat manipuleren. Sjaak komt naar voren. Doe het zoveel. Sjaak is te klein. Sjaak, kom maar hier weer mee. Dat is een ereplaats die veel Sjaak. Op je 9 puls, 1 soes is de halve liter gekomen. Gooi je maak eens plaats, joh. Oh, die kuppen. Wat zou op de groene pressie op staan? Nee, jongens. Zo, doe hier eens een kransje van Sjaak erbij, of weet je niet van neutraal, denk ze? Ja? Dat is goed. Oké, let's go. Alright. Jos Noordman. Dat was even Tanja. Technische storing. Jos is van de technische dienst. Oh jee. Wat een liquid. Van de AA hebben we hier ook eens van de opleiding lopen. Alles in orde, hè, de kieker. De dame, ja, dat was goed. Met een haar en af te gooien. Dat is ook prima. Zaate heeft verhoezen. Zaken te verhoezen. Zaate heeft verhoezen. Dames en heren, mogen nog één keer een heel hard applaus voor de laat begoosj. 4, 3, 2, 1, go!
voorbij is, dan denkt onze disjockey dat die is goed, zeg maar. Echt gaaf.